Let wel, geen bushouders, maar buschauffeurs die zijn ernstig misnoegd. 3 weken Suriname op slot. Dagloners, dus ze weten niet hoe zij in de komende 3 weken hun gezin en of gezinnen moeten onderhouden. Vandaar dat de heren zich vandaag hebben gewend tot de vicepresident, die op dat moment niet aanwezig was bij het kabinet van de VP. Vervolgens zijn de heren getogen naar het parlement. Ook niemand was er daar om ze op te vangen. En uiteindelijk zijn ze gegaan naar het kabinet van de president, waar zij hun petitie toen hebben ingediend bij de directeur van het kabinet van de president. Daar hebben ze nog een tijdje moeten wachten totdat de vicepresident langsreed en naar hun geluisterd heeft. Samiku verzameld, ja? Nou, je gaat zeggen bijna onaangekondigde lockdown. 3 weken lang gaan we thuis zitten als dagloners. Want wij zijn dagloners. Wat we verdienen per dag, daarmee doen we onze zaken. Dus dat is als een bom bij ons ingeslagen dat we 3 weken lang thuis gaan moeten zitten. Snapt u? We hebben ook onze verplichtingen die we moeten betalen. Onze huishuur. Al dat van andere zaken die bijkomen die we moeten betalen. Dus we vinden die 3 weken die we thuis gezet zijn nu, vinden we helemaal niet goed. Want we hebben onze dingen om te doen. We willen ook op de maandag, woensdag en vrijdag rijden. Nou, tenminste, als dat mogelijk zou zijn, dan nemen we dat ook alvast aan. Voordat we verder praten, jullie hebben jullie zorgpunten vervat in een petitie. Ja. Zou je dat even kunnen voorlezen? Jawel. Goedemorgen van mijn kant uit. Wij, inwoners van Suriname, actiecomité van buschauffeurs die de routes van de particuliere lijnbushouders onderhouden, constateren dat de regering geen lockdown van 3 weken kan aankondigen, daar wij buschauffeurs dagloners zijn. Dat wij onze gezinnen hierdoor niet kunnen onderhouden, wij verdienen al niet veel en sparen kunnen we al lang niet meer. Dat wij onze maandelijkse verplichtingen zoals huisuur, nieuwsbedrijven en aflossingen niet kunnen voldoen. En verzoeken namens de buschauffeurs dat wij zonder een tegemoetkoming van de overheid wij het niet gaan overleven. Wij vragen naar een sociale vergoeding van 250 SRD per dag voor de buschauffeurs en eventueel levensmiddelenpakketten daar de prijzen in de winkels dagelijks veranderen of verhoogd worden. Verder zijn we ons bewust van de heersende COVID-situatie in het land, maar zonder de hulp van de overheid redden wij en onze gezinnen het niet. Dus vandaar dat we vandaag hier zo zijn. En dit willen jullie overhandigen aan wie? Dit hebben we in 3 fout. 1 aan de vicepresident, 1 aan de president en 1 aan de DNA-voorzitter. En mocht een antwoord uitblijven? Nou, we verwachten vandaag antwoord. Vandaag, want als we van hier gaan, weten we niet wat we thuis moeten eten. Hoe groot is de groep? We hebben 2 lijsten daar die ondergetekend zijn. Ik denk dat we op dit moment meer dan 60 chauffeurs hier zo zijn. Sani, via hier uit mijn roep allerlei eigenaar op, dat bakatide. If de man ook, if de chauffeur, nog kies nog bonjour uit de bus. En op deze tak voor de hoe ik me tak, wat COVID money voor to moest storgen de eigenaar, dat u denkt na money oefening. Wat afvoer dus is er die dat na waarde schrijft. Wat de achterstellen voor subsidie voor uno schrijft, uno kies ete. Mimang, we zitten de chauffeur voor de biggie probleem. Uno is daar also dat pedawe bartak anego. U kan ondersteunen de chauffeur mimang. Om mijn eigenaar mesje, wat tak van descende. De chauffeur die in auto. U kan ondersteunen de man. U is daar also dat de one die op to die amano kote kabels dat we bellen weer de man en tak de man kore mimang. Die amoni ben brei, die bus ben brei. Onder attentak subsidie ben prati. Na begi bega chauffeur ajuru mate ti jamano koiti e despang. Wat ibe saptak ti bus no re ino kisa subsidie. No atafra dai de ma di wan fuka akondre ne drai bu mimang. Unu slep e fire mimang. Dat we kunnen ondersteunen, maar FTD de man die nu op petitie en middellijk jaarlijk wat eigenaar voor ondersteunen man. Is dat toch omdat we moeten in een branche voor de man, like een chauffeur ook, dus met veel zal de man F4 is dat toch? Heeft dan het idee, de man hier next voor AVP president nog ADN voorzitter, dat we een takje woensdag,
mi doe een beroep op de eigenaar, met de kan ondersteunen, met de man kan ondersteunen de chauffeur. Want mi eigenaar me vieren ook toe de chauffeur, de man alibis. Maar luko no de. Alla week tapu. Sinds vorige week meneer Ganesh, alla de presbet tapu maar meneer Ganesh. Vader man doe, fukona, fupode, agesen, voor behoefte voor agesen tap tafra. Al een week voor deze total lockdown van 3 weken waren al die winkels afgesloten. Kerpolani, Grote Markt, alles in ukom ukom na walut ibere ala di. Uit aan walut dat i hoor 100 golu, aman bij brede, aman bij merki. Amoni bek badat want taki amano spar next fupsa de 3 weken. Regering de serieusu, regering de ernstig. Wat ano to bigi era papa, ano to bigi et nanga bigi stong of nanga bigi tiki of misa opsa da opori want so ano kang. Mek de man mek wa moeite de chauffeur want de chauffeur is fuck up. De man no mas parla staan voor a huur. Meneer Ganesh no de voor in pai wa euro so 3 dusu SRD. A chauffeur ne verdient niet 100 gulden per dag. Ama abe gezin. Hoe komt die man uit? Van jou wat moest pai. Euro so moest pai. Ama ne kom ik toch. Even maar bepje pai maar veel wagi eten. Dat pesha koers 21,50. Van mij gwa ko hama gelosse af. Huh? Mek de man de ernstig keren meneer Ganesh. Mek de man de ernstig. Dat mi bewan taki. Hoe kan ondersteunen de boyere. De boyer dede. Maar recent was artikel bij de man betak dat de bushouders of de buschauffeurs niet hoorden schrift naar de COVID-maatregelen van Pistori daar. Lukuna meneer Ganesh, mo taking. Nalek van de regering etaki, de maf kondre etaki. A COVID toch, je moest abet op je verantwoord toe. Lek van mi de jato, mi moest zorgen dat mi de veilig nanga misrevi. Asan de sotaki te de bus berei, is abiton. Controleurs bij de tap apasi. Je lek chauffeur, as ma job ook in a bus, je tegen passagier, je mond tap op. You up iPhone lukuna fesi ina up aina you baka ibe fushi sep sana baka. Solisi ika luku ina achter het kijkspiegel en ika weg as mata ki lukuno. Weer aan mond tap. Maar meneer Ganesh, a verkeer druk, file er die alle om me so sani. In focus. Ina machi ef asma e pura mond kap. Dus ef bepaalde een passagier nou weer aan mond kap. En op to a chauffeur. A verantwoord voor a COVID. Jullie klebisma. Musap voor je schreef tak ef i jump in a bus. Oh, aan de langer dan een uurtje toch. Dus maar als a bevolking schreef moest aba verantwoord doen naar de schreef. Want deze is ef sato voor die de arkie is toch zei sato. A bus roko taputo. Dus a probleem a fout unom zoeken naar de buschauffeur. Naar de passagier schreef en creëer een probleem dat hij. Hi, morning. Om bij wat ik was aan toe. Vanaf het begin voor a COVID zijn. Alle regering kon en geeft aan dat COVID is gekomen om met ons te blijven. Dat horen we vanaf COVID er is. No, we zijn een jaar 2 verder. Je ziet, we weten allemaal aan dat COVID gaat blijven. Maar hoe bereiden we ons voor op leven met COVID? If de mij tap ook constant mee brada. Omdat niet, wat gebeurt er nu? No, de uno buschauffeur, uno abno a zekerheid. Omdat die de naso, Tamara, nou een heel trapassie. Je ziet toch? Dus vandaag mag dit. Morgen mag dat. Er is geen stabiliteit. Uno schrijft uno sap zo terecht uno maar sap samin bribi. Al 2 weken maat en nou, je berekent dat oké, de uitgaven van de dag moeten gedekt worden. Je ziet toch? Je hebt een kiloto, je hebt een doni, we passen en meten, als een ego. Maar als je tap kondre toepas draai, dat want dat je milek stranama. Je na pas a kondre, je milek stranama, milek beschaffer, uno zei ook alle day. Voor mijn kou op Timo, dan moet ik ook voor mij. Als ik kan foto's schrijven, ik parkeer wa wagi. Als ik denk ik doe ook, als ik denk ik doe sani, van mijn katja wa brede wa oso. Maar ik ga doen even tapa kondre. Je kan tapa kondre, wat nou je toch? Je mag tappen, ote je wani kan tappen. Maar je tappen, dat denk je de wansa de zou vieren, no. Denk je tjus, no. Even hard man. Als een tranga, koe de eerlijk. En dit is geen politiek, en een politiek bekom voor ja. Maar ik ben strep over de COVID-maatregelen, de sanati. Mino tappen de meid motel, maar de man denk je aan arme bevolking. De man denk je uno. We vieren aan een heavy tari. Dus mino tap zo mij zet beleid. Mino taka beleid voor no boom. If na so uwan zitten, u kan zitten zo. Maar denk je kies, uluko zei kagoro, uluko zei sagoro, uno tapu ai. Omdat u daar loopt toe. Na gro ube de udoro loopt toe, mi brada. Uluko zei sagoro, we vieren. Ja man Basha, mi se de be wan tak wan san omtrent a lockdown system sa de man kompoti. Sa de man kompoti a system. Nou de to,
3 wiki no de ikatifi isor want to presi want to landbouwer sumu emi a firi taki a regering disi et discrimineer de buschauffeur. Want binnen 3 wiki dat de maar op een fondsu die de agrariërs voor 50 miljoen. 50 miljoen SRD die maar op een fonds die de agrariërs. Bijna 2 jaar ik bij de maar achterstallige subsidie. Want 1500 SRD die maar berekenen die unut op een koers voor 7,2. Nu moet de huidige koers de 21 op een koers voor 7,2. Alle de man jij fuck op, alle we fuck op. Nu moet de echte naar de kan nou zelf juist de controle ulukuwa model. Maar nu moet de fonds als aan me zo erg binnen 3 wiki de maar creëren een fonds voor 50 miljoen SRD die de agrariërs. Ubosman e worstor olanga in a sector. Mi lo fasa o de la chari waka. Mami den tak amanda sref mus chara bos kopu go gide man pe amam chare go gide man. Tamade tapa media na yuda mi e apwa firi lek amang e takasani na media. Mami lo fama e chare waka. Mami ama deponere tak plot asan fu ab bus price hè. Ab bus price no moro bepal moro dora overheid. Zolang de ma op a koers na centrale bank a organisatie mus op tak jong e price aanpassen mus kon. Lek fa oli price aan e pas a regering e bomoy na ngap prijs voor olie van hij pas aan, maar zolang voor hoe geen kon centrale bank, unes pana straatkoers, unes die lange straatkoers, maar leuk voor de maar op een koers kon 21, dat orgaan zegt dat ik ook calculeer op busprijs kon gieden boy, want alle onderdelen op een prijs, nu moet de schrijven nu de, bijna ik had nu de bijna amor op moes aan nu de sakapsa nu de schrijven, nanga winstmarge voor de sector, dat wordt beter de busta of zo, maar dat uno wani we fuck up, dus dat mi wel attacken. Say denki bigi wang. Me danga baka san me otak lek fasande say denki. Chantok. Das me discriminate ma otak lek fasande me pot next order ta franga stour mi man. Say denki ama ko ngol lockdown to me man. Ala lockdown na wi so to di fa to foro ay seti. Ma ko no lockdown ko pe uno sab next. Ya tare ki uno lek bus ma tok. Uno lek bus ma. Uno na bola ngare ko sector ina kami skap me mami no kori bigiwang amat de may foku op me man ara kere ya ne mine na uno e mama me na uno to ala e fa do mato iso 15 bar kito on va tout paquet uno spara de sanatima de man ne mine na uno me man or shite de ma tok de may sulek e figi futu na so de ma esinu de man ne mine na afolo e fa mama me na afolo ama bo ko tak ay mo ko tak nga afolo ay taki but next in een petitie met een bedrag voor 250 SRD. Niemand moet schrikken, want een bedrag niet de afkomstig voor mij. Hoe kon een bedrag voor de vorige regering bij DET, dat de heer Sahadio laat bij mij qua calculatie, dat man betaalt 250 SRD. En dat is gedateerd van april 2020. En nu aan de ene regering toe, aan de NVB, dus met denk dat we kunnen veel meer dan 250 dat. Maar aan berekenen samen bij mij een calculatie voor 250, en aan elkaar ook vinden ook toe. Dus 250 naar de afkomst voor Unusa Deja. We kunnen een calculatie voor de heer Sahadio Lal. Ikan militer antek militer. Honger ko atum si lip sam ni mana fo. Ana kir ni mana fo. C'est toi modèle Buna, modèle Wesuko, fai kayefu. Keep us away, sing a rechtlijnen over die pedema, de polka met de polka doet dan die warken op elkaar. Pamande. Isa sana drie gift also. No ray papa. Isa sana so de go paket. Mak mi pai. Bigi wan chan ay jare. Usi chan ray ay mi mang. Amare ay tamat papa also. No adora ubede na adora mana mano di yamite. Ese kifir no de. No. Ano patak abi Joseph ko de sono kifir. Ano pam. Pelak donde.
Afa macawala malagwa PUC yung. Lockdown ang angry bere. Mga mifro atre bere. Omdat niya no dina oso. Minamonif jing. Wat even vergadering in de baka? Dat is bijzonder. Ja mij lee. Heren, de man tak de man het deur. Dan wordt dan, ja wacht die tulek de man. Ja. Wa ma moet fuko ontvangen nu. No shit. Romol. Romol. Ano kang? Because of condena. No was melode. Sa vang op die. Afa voorzitter. Kom maar naar kabinet. Kom maar naar kabinet. Kom maar naar kabinet. Angre kiru nu. Men je maar lockdown vrij me maar vrij me maar lockdown. Ja man. Angre kiru dat zit me. Ja, maar ik heb met de dag also. No man. Ik no want to nyama lockdown. Ono gata yu place roko mi wang. Walo sujar walo scout walo masa yu roko la roko mi wane fo angre kiru. Besta mi roko. Ja man. Rem. Na ustako le pasado Rem even. Waktu alamang para para klis komit memang. Wasopeta vimu feti konemu. Renestrevino saprede. Caro devi pessima. Heren, met wie kan ik me verstaan? Met wie kan ik me verstaan? Goedemiddag. Goedemiddag. We zijn hier namens de buschauffeurs. We zijn hier gekomen om een petitie in te dienen aan de president van Republiek Suriname. En aan namen? Namens de organisatie van de buschauffeurs. PLO? Nee, geen PLO. Buschauffeurs. Buschauffeurs. PLO is bushouder. Dat is een andere organisatie. Ja. Jawel. Even, laat me even terugkoppelen. Jawel. Dan hoort u het wel. Is goed. Ja, dus jullie kunnen even hier wachten. Is goed. Is goed. Oké, maar u weet dat er COVID-maatregelen zijn te broek. Jawel, klopt. Laat iedereen een masker dragen. Heren, mondkap op. En Allemaal. neem de afstand in acht nog. Heren, onderkapje afstand even. Ja, toch, anders kunnen we Nee, niet klopt. praten. Toch? Klopt. Hoe snap je zo verspreid? Kijk hier ook, hier, dat kunnen we niet toestaan. We zijn alleen overtreden. Ja, helemaal. Oké, en wat is het probleem? We zijn hier namens de organisatie van de buschauffeurs en we willen graag een petitie indienen aan de president van het Republiek Suriname. Ik ga dit doorcijpelen aan de bevoegde personen. En als u even rustig houdt, in acht nemen van alle COVID-maatregelen, afstand, dan krijgt u direct van mij een antwoord. We zijn volwassenen, we gaan alles op een volwassen manier doen. Maar ik verzoek u, houd u rekening met de gezondheidstoestand. We zijn in een epidemie, laten we het rustig houden. Oké? Ik ben Pancho en u bent? De attorney. Oké, helemaal verspreid, broeder. Helemaal verspreid. Even voor de duidelijkheid. Voor de duidelijkheid. Dit van tevoren. We zijn geen politiek komen bedrijven hier. Dus het heeft niets te maken met politiek. Niemand moet denken van, hé, nou een partij zin nu komt ja. Nee, dat is het helemaal niet. Ons belang. Ons belang. We voelen het. Dank u. Ja, ja. Leider, waar? Een leider. Hey, de boekel dat we nog horen, we saben toch. Respect je onder voor me, leider. Chafer, je man contact aan ons, hé. Uwayera sama utaki. Ama uway gue. Uwayera sama ulang. Sama ulang. Hey, Chafer. Oké, laat me namens het kabinet en namens de president uw petitie in ontvangst nemen. Onder aangeven dat we het onmiddellijk aan het staatshoofd gaan doen toekomen.
voor zijn nadere instructies. Contactnummers zijn daarop ook vermeld, ga ik ervan uit, zodat we in overleg kunnen treden. Ik zal het dan hierop vermelden. Ja, want dat is belangrijk, dat we direct aandacht natuurlijk besteden. En alle andere aangelegenheden, zoals genoemd in uw petitie voor wat betreft sociale ondersteuning, dat is ook een aspect waarnaar aandacht zal worden geschonken. Integraal ook, maar vooralsnog zullen wij puntsgewijs de petitie even doornemen en daarop een reactie geven. Ja? Uw naam en contactnummers zijn vermeld? Jawel. Ja, goed. Mijn naam is Arun Hardin, directeur kabinet-president. En u ziet het zelf, ik ben hier met de meeste chauffeurs. Ja. Wat voor antwoord kan ik ze geven? Ik kan ze aangeven dat we in de eerste plaats de petitie in ontvangst hebben genomen. Om het onmiddellijk aan te geven aan de president. En dat wij zeer spoedig in contact zullen treden met u. Om het een en ander verder uit te zetten en te bespreken. Ja? Maar directeur. U weet dat de president altijd voorstander is van overleg en communicatie. U heeft dat ook eerder gezien bij andere groepen. Die op welke wijze dan ook hun misgenoegen hebben geuit. En dezelfde werkwijze zal worden gehanteerd. Eerste modus is overleg en communicatie. En dat is wat wij ter hand zullen nemen. Oké? Maar stelt u ons in de gelegenheid dat we eerst kennis nemen van de inhoud van uw petitie en daarna in overleg treden. Daarvoor ben je getraind en ook je wat trasan. Zeg ik asa, die is goed bij de ene probleem, de maar bello, kono best maar de ene of dat mag lopen. Ja toch, hoe onderstuur je maar tueren? Ja toch. Hoe onderstuur je de Ja maar dat maar ondersteunen nu. Ik doe maar courier. Mina maar bij pepper die dat chief me De maar sap taki, de maar sap taki, de maar sap taki aan burger. De maar bij de ene probleem, de maar bij taki, de maar taki aan burger. Uno na burger. Uno na frana man. Lek de man. Mi wa gwe na nganyang. Manom de ki boro gwe, so ma bi vrei nak mi na ngari ja. Europa de kele pa burger. Maar ja Israël na Suriname. Ja, luister even, ik heb bari met rij gwe ja. Sana probleem, want we staan nog maar kwestie, maar sana probleem. We gaan even, ik word zo even, nooit stap. Sana, smaak van wat kwam Sanja. Ja, vice-president, goedemiddag. Goedemiddag. Ik ben hier namens de organisatie van de buschauffeurs. Ik heb overal organisatie, maar ik zo nog ontvangen. Sana probleem. Is goed. Ik sta hier lockdown, de nog, dat is niet toch? Klopt. Maar eenmaal ook wel wat er allemaal noemt, dat is aan de klopt op. PPU aan ta osoma angre kiru next na da osof nyang. Ook toen ik was maar kan contact maar ik had zo voor man kom. Ja, begrepen Fipi. Probleem dat ik er maar je poenu. Jawel. If was aan de tak maar if 2-3 man be kan komen, dat de mij komen. Vallen mij komen dat aan de jong beeld. En dat wil ik moeten niet hebben. We willen iedereen helpen. We zijn een busman, we nou rijden. Land die ons zorgen dat hij ook toe, wat we lijn, wat we leest. Dat we je ook toe toch. Dat willen we doen, maar we gaan het onder controle, ja? Maar als hij want dat je daarmee, die want contactnummer, dat we bellen. Wat is nodig? Kan ik jullie wel voor die voorlezen? Ja, maar ik kan het geven, want hoe dat op een straat is. Het is het nummer, dat we bellen, we een kwartier, dat we bellen. If we want to go to the good takas and live for the rest, dat voor een groep die daar we takken allemaal nog aan. Abdi situ. Angre kiruta. Mene komite mato no ata komut kome. O ata kanga pepe me kulu kwa pasigulu to. Lukuja frida mi pai mata. Kumiera mi doro osoda. Miera tak munda mi no makoro ko mi no saksa mi dumoro. Akta mi Wie kilang mi ta oso pai pai mang. Ja, een probleem deel. Alles maar je ziet dat hier in alle straten. Laat je poten was massa waka de een probleem video in de mango voor kisa moni fadi dat ma wiep you. Maar sam dufti de. Even wacht even wacht. Lukuja. Nee, skat legi lukumika sorry lukuja maar. Abong era. Op dat direct de voorstaan de mako huis aan huis.
En de maal, otek je probleem, maar je pie direct. Ah, de man, de bezig. Ja, die man. You take a president pressure VP. You take a president pressure VP. Wait the day. Yeah man. Adel Brazil musko. Saneko finish. Saneko. Oru mate kipigo. Saneko chan musko. Press one VP. Press musko. Wata kang achan tu. Mo ta kang achan dolo.